Ja, dames en heren, aflevering 34 van de Onscast, podcast van Ons Zonder Breugel, week 25/2021. Mijn naam is Rutger van der Rijden en vandaag heb ik te gast 1-in-2 persfotograaf Sander van Gils. Goeiedag. Wij gaan het straks uitgebreid hebben over jouw werk, dat je hier onder andere in Zonnebreugel doet. En je komt volgens mij ook nog wel een paar keer voorbij in de nieuwsberichten van de afgelopen paar weken. Ja, dat klopt. Dus we gaan gewoon met het nieuws beginnen en dan komen we er vanzelf. Dat is helemaal goed. Gaan we beginnen met Pastoor van Aken, die vertrekt naar Tilburg. Ik weet niet of jij gelovig bent, dat jij iedere zondag in de kerk te vinden bent. Ik kom niet iedere zondag in de kerk, maar ik ben vroeger gedoopt. Ik heb een vormsel gedaan, tussendoor nog mijn communie. Dus, Oké, dan hoef ik jou niet uit te leggen dat de pastoor best wel belangrijk is voor een gemeenschap. Nee, die vertrekt na 2,5 jaar. Robert van Aken die was door bisschop De Lange benoemd tot pastoor bij de Goede Herder in Tilburg-Zuid. En dat begint hij al op 1 juli. Het nieuws maakte die 2 weken geleden bekend aan de parochianen tijdens de mis. En daar waren ze best wel van beduust, want opeens vertrok hij. Na zo'n korte tijd, dat doe je meestal niet. Dus was eventjes paniek binnen de parochie. Maar de komende tijd zal hij de overgang maken naar Tilburg en worden zijn diensten overgenomen door de hulppastoor. Kijk, ja, dat denk ik voor de vaste parochiebezoekers is daar weer een gemis. Ja, ze hebben de afgelopen jaren flink wat veranderingen gezien. Want de kerk in Zonne is gesloten. Dus ze zijn allemaal naar Breugel verhuisd. En dan ook nog een andere pastoor. Nadat je 50 jaar pastoor Bakermans hebt gehad. Nou, dat is ook wennen. En nou moet je dus weer gaan wennen aan een nieuwe pastoor. Die nog bekendgemaakt moet gaan worden. Ja, dat is altijd wennen. Maar ook daar zal goed komen. Ja, dat komt zeker goed. Gaan naar Sonnieswijk. Want het Economisch Instituut voor de Bouw, dat is zo'n een denktank die voor de bouw aan de slag gaat. Die heeft in Nederland gekeken van, we hebben een opgave om 1 miljoen huizen te bouwen. Waar zou dat kunnen? Nou, ze hebben gekeken in Eindhoven-Noord. Dat is Zonnebreugel, zullen we maar zeggen. En die hebben gezegd, nou, tussen Oorschot en Zonnebreugel, dat is hier in Zonnebreugel zou het Sonnieswijk zijn, kunnen best wel eens 30.000 woningen gebouwd worden. 4.000 hectare is dat ongeveer en dan zou het tot 30% bebouwd gaan worden. En dat was volgens het EIB een oplossing voor het huizenprobleem hier in Nederland. Nou, het is een plan. Het is totaal niks, op niks gebaseerd. Het is niet vanuit de gemeente gedaan, niet vanuit de regio gedaan, niet vanuit de overheid gedaan. Dus het is niet meer dan een proefballonnetje. Maar het is al niet te min belangrijk om er wel melding van te maken. Je weet maar nooit mensen dadelijk overvallen worden met zulke plannen. Ja, dat er een huizentekort is, dat is overal bekend. En er zal gebouwd moeten gaan worden. En dan is de Sonnieswijk misschien een goede oplossing. Ja, er is al vaker over gesproken. Wordt nou ook gesproken over windmolens en zonneweiden. Daar komen we later nog op terug. Maar het is een agrarisch gebied. Een open, ongerept gebied waar mogelijkheden zijn. Ze hebben Sonnyspark daar ook gebouwd. Dat is dus aan, zullen we maar zeggen, aan de oostkant van de A50, de westkant. Daar zijn nog mogelijkheden. Dus wie weet in de toekomst. We gaan het meemaken. Het zou ook zonde zijn om dat soort zo'n historisch gebied. Want het is toch wel het gebied waar parachutisten van de 101e Airborne geland zijn tijdens de Tweede Wereldoorlog om Eindhoven te bevrijden. En Zonnebreugel dus. Dus dat wil je misschien ook wel een beetje behouden. Maar dat zal bij sommige mensen inderdaad in het verkeerde keelgat schieten. Maar je kunt niet alles volbouwen. Dus je kunt het nooit voor iedereen 100% goed doen, zeg ik altijd. Maar goed, we gaan het meemaken. Dan gaan we in Ekstrijd. Hier, Ekstrijd zullen we zeggen. Want Zonnebreugel is een groen dorp, alleen Ekstrijd is iets minder groen. Nou willen ze €300.000 gaan investeren om Ekstrijd wat groener te maken. Volgend jaar wordt er €25.000 geïnvesteerd om een plan op te stellen. En dan in 2023 willen ze het groen groots aan gaan pakken voor €275.000. Zodat het weer een paar decennia mee kan. Dus voor de mensen die hier komen wandelen en komen lunchen. Dan hebben ze wat groenere omgeving. En dat is ook beter voor klimaatadaptatie, dat soort zaken. Dus we gaan het meemaken over 2 jaar. Kijk, dan ziet het er hier daar een hele andere setting uit. Ja. Zeker, het is nu nog vrij industrieel, zullen we maar zeggen. Veel beton. Veel beton.
Nou, dan gaan we naar het gemeentehuis. Die hebben op dit moment wel een vrij groot probleem. Ze hebben 5 zieke ambtenaren. 3 zijn er met ouderschapsverlof en er zijn 5 collega's daar vertrokken. Dus ze hebben best wel een groot gat qua ambtenaren. En dat gat kunnen ze ook niet opvullen, omdat er echt een crisis is op de arbeidsmarkt ook om goed personeel te krijgen. Op dit moment is er 1 vacature, maar ze zijn dus eigenlijk wel op zoek naar nog meer mensen. Dus misschien dat ze daar ZZP'ers of iets dergelijks voor inhuren. Maar het zorgt er dus wel voor dat als jij een bouwvergunning of iets dergelijks aanvraagt, dat het langer gaat duren dan dat ze eigenlijk dat jij eigenlijk hoopt. Van vooral de bouwvergunning is een probleem op dit moment. Een mooie kans voor mensen die zijn eigen willen laten omscholen. Zonnebreugel.nl/vacatures zal het wel zijn. Volgens mij was de werken bij. Een verke streepje bij en dan ik zal een link in de show notes zetten, dan zie je de vacatures. En ook handhaving hebben ze nog wel een slag te slaan. Daar hebben ze externe BOA's voor ingehuurd. Er komt €20.000 budget. En dat wordt voornamelijk gebruikt om, dat is een onderwerp dat we een paar weken geleden hebben gehad, de homo-ontmoetingsplaats hier aan de Hooberglaan, om daar te gaan handhaven. Het is niet een plek waar ik kom, nee. Maar Hooberglaan, regelmatig ongeluk, hoor. Voor ongelukken kom ik er inderdaad regelmatig, dus daar is het vaak raak. En terwijl bij de Renda ook nog wel eens branden. Correct. Ga naar het volgende onderwerp. En dat is de afvalinzameling door Blink. Ik heb daar een video voor gemaakt. Die zijn hier bij mij in studio. Die heb ik mooi eens een keer gebruikt om een explainer video te maken. En dan leg ik stap voor stap uit. Van nou, per 1 januari stappen wij over naar een andere afvalinzamelaar. Waar je daar allemaal van kunt verwachten. Die video kun je checken op de site. Dus daar ga ik ook niet veel woorden meer verder en vel maken. Want je kunt gewoon de video zien. Volgens mij ben je nodig. Heb woord. Maar er zijn belangrijkere zaken. Precies, belangrijke zaken inderdaad. Samenloop voor hoop. We zouden eigenlijk dit jaar van start gaan. Zou deze maand plaats hebben gevonden. Nou, KWF heeft stekker uit Samenloop getrokken in heel Nederland. En is de organisatie gaan kijken van wat kunnen we dan als alternatief gaan doen. Ze hebben nou zijn een stichting aan het oprichten en dan willen ze het evenement Zonnebreugel samen sterker gaan organiseren. Het idee blijft hetzelfde, dus ze willen aandacht schenken en geld ophalen voor goede doelen en voor kanker. En weekend van 11 en 12 juni in 2022 zou dat dan plaats moeten vinden. Dezelfde plek waar eigenlijk de oorspronkelijke bedoeling was, bij de vijver aan de Europalaan. Het wordt ook weer een estafette van 24 uur, waarbij mensen kunnen wandelen, lopen of fietsen om geld op te halen voor een goed doel. Goed doel wordt later nog bekendgemaakt. En als afsluiter is er op zondag van 2 tot 5 een live concert met lokaal talent. En de komende tijd zul je nog wel meer van gaan horen, ook gaan zien. Ik heb afgelopen jaar heb ik ambassadeurs gefilmd. Nou, uiteindelijk konden we die video in de prullenbak gooien. Ik heb toch nog een kleine mashup gemaakt van wat het had kunnen zijn. En dan hebben ze bij de organisatie gezegd van, ah, dat is toch wel leuk. Dus kriebelt wel bij misschien de organisatie. Misschien dat het nog wel leuk. Ja, daarom heb ik de mashup ook gemaakt van, ja, ik vind het zonde om al die beelden, die mooie beelden die we geschoten hebben van ambassadeurs. Want we hadden de burgemeester, we hadden voorzitter van de OVSB, Luc Ros hadden we en... huisarts Christian de Groot, die hadden we gefilmd met wat hun gingen doen en wat hun ervaringen zijn bij kanker. Dat is universeel, dat maakt niet uit of het voor Samenloop of KWF is. Iedereen heeft wel ervaring met kanker en dat moet ook gewoon gedeeld kunnen worden. Ja, en dat is ook heel mooi. En dan zie je ook overal waar dergelijke evenementen zijn, het trekt de mensen naar elkaar toe. Ja. En ze zijn voor alles in staat om voor het goede doel een steentje bij te dragen. Ja, in 2016 hebben we het evenement ook al gehad. Het was hartstikke goed ontvangen. Er zijn 1250 mensen die eraan mee hebben gedaan. 24 uur wandel estafette. Ging toen nog onder de vlag van KWF. Maar nu gaan ze dus onder hun eigen vlag verder. En zoals bijvoorbeeld in Oorschot, geloof ik. Daar hadden ze ook plannen om een samenloop te organiseren. Die zijn ook allemaal aan het kijken van wat nu verder. En Zonnebreugel gaan wij... Zonnebreugel samen sterker doen. Ik ben benieuwd. Dan gaan we naar handbalvereniging Apollo. Die hebben we 2 weken geleden gast gehad. Frank Valkenburg was er toen. En die had goed nieuws, want ze mochten hun eerste wedstrijden weer organiseren.
Zondag 13 juni was de eerste handbalwedstrijd van 2021. Na meer dan een jaar geen wedstrijden te hebben kunnen doen. Maandenlang kunnen trainen bij korfbalvereniging Corridor. Dat was dan wel buiten. En sinds een paar weken kunnen ze weer binnen trainen. En mogen ze nu ook weer beperkt wedstrijden doen. Dus kijk uit naar een mooi 2021-2022 qua handbal. Er zullen ook wel weer wat meer beelden van zijn. Want ik ben toen gestart met een... Met het volgen van de Heren 1. De Heren 1 die mogen voor het eerst zeg maar in de keukenkampioendivisie van het handbal, van het landelijke handbal spelen. Dan heb ik gezegd van nou, eerste seizoen, daar gaan we gewoon met de camera achteraan. Eerste aflevering gemaakt en toen kwam corona en toen... Toen viel alles in het water. Toen mocht er niks meer. Maar dan heb ik gezegd van het eerste seizoen, dat gaat gewoon door. Dan gaan we gewoon weer filmen en dan hopelijk over een paar weken, een paar maanden dat je daar weer beelden van ziet. Kijk, en hopen op goed resultaat natuurlijk. Zeker, zeker. Ja, dan gaan we naar, weer terug naar de gemeente. Die willen een aanpassing doen aan de APV, de Algemene Plaatselijke Verordening, om lachgas te kunnen verbieden. Lachgas is heel erg populair onder jongeren. 1 op de 5 jongvolwassenen in de leeftijdsgroep 20 tot 24 jaar heeft ooit lachgas gebruikt. En ja, wat er dus vaak gebeurt is, ze gaan ergens in een park op een bankje zitten. Of nog erger, ze gaan in de auto zitten, daar gebruiken ze lachgas en vervolgens reizen weer met de auto weg. Zal jij misschien wel, wel vaker ervaring hebben? Ik kom het de laatste tijd steeds vaker tegen inderdaad. Ongevallen waar lachgas bij betrokken is. Jongeren die genieten van het lachgas, die weten niet meer helemaal wat ze doen. En een ongeluk is zo gebeurd. En soms met grote gevolgen. Ja. Ja, je komt in een roes van die een paar minuten kan duren. Maar het zorgt ook voor dat je dat zuurstof in je hersenen wordt verdreven, waardoor je dus minder helder na kunt denken. Ja, als je dan vervolgens achter een stuur kruipt, is geen goed idee, geen goede mix. Nee, zeker niet voor jezelf, maar ook voor andere weggebruikers die je daarmee in gevaar brengt. Ja, en het kabinet die gaat daar maatregelen nemen, maar dat gaat nog wel eventjes duren. Daarom hebben 184 andere gemeentes in Nederland al gezegd van wij gaan daar iets voor doen. Of het nou een APV is of wat dan ook. APV is wel de makkelijkste manier. Maar dan moet iets tegen gedaan worden en Sonnenbreugel is daar dus een van die gemeentes van. Kijk, dat is een positief. Ja. Dan gaan we hier naar de Kanaalstraat. Daar was jij niet bij, geloof ik. Nee, er is van de week een ongeluk gebeurd. Er is een collega van mij geweest. Ik zelf heb niet altijd tijd en... Dan vangen mijn collega's het wel eens op. Ja, en de Kanaalstraat was een auto van de weg geschoten en tegen een hek en in een haag gereden. Dat was ter hoogte van Houthandel Maas. Nou, hij was eerst ook nog met een andere auto in botsing gekomen. Ja, precies, dat ga ik nou vertellen. Want de aanleiding was op het moment van schrijven was nog niet echt duidelijk. Er waren twee auto's bij betrokken, maar hoe en hoe het kon, dat wisten ze niet. Uiteindelijk stond er in de comments op Facebook het antwoord. Er was een auto die kwam uit de uitrit bij het tankstation. Die wou de weg oprijden en een auto die over de Kanaalstraat reed, die moest uitwijken en die week vervolgens uit richting de Haag en het hek bij Houthandel Maas. Uiteindelijk hek beschadigd, haag beschadigd, auto's flink beschadigd, alle twee. Kwam wel een ambulance te plaatsen, maar er was niemand gewond, gelukkig. Gelukkig alleen maar materiële schade. Ja, ja. Hier was je volgens mij wel bij, hè? Kleine brand in Neptunestraat. Ja, dat klopt. Ja, er was een klein schuurtje, stond in brand, had de brand weer snel onder controle. In een half uurtje was het gepiept. Waren ze bij uit en thuis. Ja. Toedracht was nog onbekend. Ik weet niet of je het inmiddels al meer weet. Ik heb er verder niks meer van meegekregen. Maar misschien de buurt wel, want die zijn allemaal massaal komen kijken. Het was druk op straat, mooi weer, dus iedereen thuis. En dat is vaker als er iets in de buurt gebeurt. Zodra er toeters en bellen door de straat komen, dan komt iedereen toch wel naar buiten. In het begin van de coronaperiode zag je dat ook. Nou, die mensen zitten allemaal thuis, die hebben niks te doen. Dan gebeurt er iets bij de buurt en dan gingen ze massaal op kijken. En dan was er eventjes een momentje om met de buren sociale te praten. Contacten. Ja, precies. Ja, dan gaan wij naar het volgende bericht. En dat is Geit Emmery. Ik weet niet of je hem kent. Zeg mij helemaal niks. Nou, dat is de amateur dorpsarcheoloog. Als je in Sonnenbreugel praat over Geit, dan weet je meteen wie dat het is.
Die hebben ze gevraagd om in een videoclip te spelen. Van Berk Music was dat. Nummer Ciao de Baco van DJ Ruben. Daar moesten ze een videoclip van maken. Hebben ze Geit gevraagd. Nou, ze hebben aan Geit gevraagd. Fiets eventjes vanaf jouw werkplaats naar de Sonse Bergen via het Hertkamp. Richten wij daar een camera op. Vervolgens gebeuren er allemaal rare dingen. Als hij eenmaal bij de Sonse Bergen is. Ik zou zeggen, check gewoon de clip. Hartstikke leuke clip. Dan komt toch de vraag van waarom zijn er zoveel videoclips van Berk Music in Sonnenbreugel opgenomen? Nou, dat is heel simpel. Eigenaar van het label Adrie van den Berk, die komt uit Sonnenbreugel. En die gebruikt zijn netwerk om hier in Sonnenbreugel leuke videoclips op te nemen. Ze hebben hier clips opgenomen van John de Bever, Lange Frans. Roy Donders heeft hier in het hotel leuke opnames gemaakt. Dus met enige regelmaat komen bekende artiesten hier in de buurt. Ik zou gewoon eens checken op de YouTube-pagina van Back Music. En dan is het een trivia vragen welke locaties er in Sonnenbreugel gebruikt zijn. Ja, dan gaan we naar basisschool De Kromme Hoek. Nou, ik kan beter zeggen dat we gaan naar basisschool De Regenboog. Want daar moeten tijdelijke units komen staan. Kromme Hoek gaat na de zomervakantie gaat het gebouw plat om daar nieuwbouw te kunnen plegen. En dan moeten dus tijdelijke units komen om de leerlingen onder te kunnen brengen. En dat doen ze bij basisschool De Regenboog, een paar straten verder. En de gemeente dacht daar 101.000 euro voor nodig te hebben. Maar uiteindelijk viel er toch iets duurder uit dan 101.000 euro. Namelijk 283.000 euro. Ze hadden tijdelijke units vanuit het voortgezet onderwijs in Helmond kunnen krijgen. Alleen ja, voortgezet onderwijs is toch wel iets anders dan een basisschool. En moesten de units dus omgebouwd worden. Uiteindelijk het ombouwen en het huren van die units was iets duurder dan gedacht. En het goedkopere alternatief was om gewoon andere units te huren. Dus dat gaan ze nou doen. Maar desondanks valt het toch iets duurder uit dan dat ze eigenlijk begroot hadden. Het college heeft besloten van, nou, dat moet heel snel gebeuren. Dus we maken dat geld nu vrij en we gaan daarna pas aan de gemeenteraad vragen of dat we daar toestemming voor hebben. Dus ze kan misschien nog wel een staartje krijgen. Maar in ieder geval, voor de zomervakantie moeten die units er staan, zodat na de zomervakantie de kinderen een nieuw onderkomen hebben, tijdelijk onderkomen. En in 2023 moet daar op de plek waar nu de Kromhoek staat een nieuw schoolgebouw staan. En uiteindelijk is dat nieuwe schoolgebouw voor zowel de Kromhoek als voor de Regenboog. En de Regenboog gaat dan daarna ook plat. Kijk, mooie bouwplannen. Ja, het is een mooie locatie midden in het groen. Hard voor gestreden om daar naar een school te krijgen. Ook tegenstanders natuurlijk. Dat is een hele soap. Dus ga ik jou niet mee lastigvallen. Kijk. Dan gaan we naar Restaria de Smikkel. Nou, gingen we maar naar de Restaria de Smikkel. Ik wou dat zeggen, klinkt lekker. Ja, het klinkt heel lekker inderdaad. Het klinkt ook heel lekker dat ze de goed gefrituurd keurmerk hebben gekregen. Kijk, dat is altijd positief. Precies. Het was de eerste keurmerk, of eerste uitgave van het keurmerk sinds de lockdown. Vorig jaar hebben ze al een mystery guest ter beoordeling gekregen. Hebben ze daar nog wat puntjes op de i gezet bij de Smikkel. En met goed gevolg uiteindelijk dat ze het keurmerk krijgen. En het keurmerk staat voor vakmanschap, veiligheid en hygiëne en verantwoordelijkheid. Dus dat je rekening houdt met milieu. Dat er altijd goed en zuiver vet gebruikt wordt. En dat je houdt aan al die hygiëneregels en dergelijke. Dus ben je in ieder geval daar zeker van als je bij de Smikkel gaat eten. Kijk, als we nog een keer uit eten gaan, dan weten we waar we terecht moeten hier in Sonnenbreugel. Zeg me niet al te hard, want er is nogal een strijd gaan onder de frietenten. Oei, oei. Ja, ja. Scheelt dat we iedere dag moeten eten. Ja, en dan gaan we naar een nieuwtje waar jij zeker bij bent geweest. Dat is de bestelbus en de personenauto die waren gebotst op de Rooisweg. Ja. Want jij hebt die foto's aangeleverd. Klopt, dat is mijn werk inderdaad. Ja, dus brand los, wat is er gebeurd? Ja, op de Rooisweg zijn personenauto en een bestelbus met elkaar in botsing gekomen nadat een van de voertuigen af wilde draaien. De andere over het hoofd gezien en boem is ho. Ja. Eentje auto blandde midden op de rijbaan, lekte van allerlei vloeistoffen. Gelukkig vielen de verwondingen mee, is wel een ambulance ter plaatse geweest.
De betrokkenen zijn nagekeken, maar niemand hoefde mee naar het ziekenhuis. Dat is het belangrijkste natuurlijk. Ja, dat was op donderdag 17 juni inderdaad. Op de Rooiseweg ter hoogte van de zijweg Waterhoef. Dat is richting Van de Vleuten voor de mensen die de mensen kennen. Beide voertuigen zwaar beschadigd, zoals je al zei. Niemand naar het ziekenhuis. Nee, een bergingsbedrijf kwam ter plaatse inderdaad om de betrokken voertuigen af te voeren. Heel goed. Dan gaan we terug naar waar we het eerder over gehad hebben, over de discussie van zonneweiden en windmolens. Politieke partij Dorpsbelang die had een amendement ingediend. Ze hebben het gehad over concept regionale energietransitie. Wat voor zag dat er in Sonnieswijk plaats was voor 3 windmolens en zonneweides. En Dorpsbelang die had een amendement ingediend om dat nu al tegen te houden. Ondanks dat er geen concrete plannen zijn. Het is een concept waar ze midden in de regio over willen praten. Nou, ze kregen steun van de VVD, maar de andere partijen die wouden daar niet aan beginnen. Die zeiden van niet op voorhand al nee zeggen. We hebben nog helemaal niet met de buurt gesproken. We kunnen misschien nog alternatieven bekijken. Maar op voorhand nee zeggen, dat vonden ze geen goed idee. En de wethouder Paul van Liemt, die zei ook... Zullen geen windturbines verrijzen zonder dat er gesproken wordt met de omgeving. En Dorpsbelang moest ook niet doen alsof ze spraken voor de omgeving zonder dat er überhaupt ooit een discussie over is geweest of iets dergelijks. Ik zou zeggen, laat het plan ontwikkelen en ga dan eens kijken wat de mogelijkheden zijn. Ja, precies. Het is niet meer dan een proefballonnetje om te kijken van wat is er mogelijk binnen de regio om de 2 terawatt die ze graag op willen wekken als regio, waar daar de mogelijkheden voor zijn. Er zijn ook... Meer in het zuidoosten van Zuidoost-Brabant zijn plannen voor windmolens. Maar ze willen, want Best heeft al gezegd van wij willen geen windmolens. Ze wouden dat eigenlijk in zon ook doorgaan voeren. Maar er was geen meerderheid voor. Misschien in de toekomst nog, je weet het niet. Als de burgers zeggen van nee, we willen het niet. Er zijn ook mensen die in de Facebook-comments al gezegd hebben van nee, liever geen windmolens. Maar laten we die discussie voeren als er daadwerkelijk concrete plannen zijn. Misschien komt er wel helemaal niks. En ook eerst daken volleggen voordat wij gaan beginnen aan zonneweiden en dergelijke. Er zijn nog heel veel daken nog steeds vrij van zonnepanelen. Dus die ruimte kan gewoon benut worden. Ja. We kunnen hier uit het raam kijken. Daar zitten we bij Renus. Bij Renus, dat was vroeger het grootste zonnedak van Nederland. Dus Zonnebreugel is er nog genoeg ruimte om dat te doen. En ook de welwillendheid om het te doen. Dat zie je wel. Kijk, dat is ook belangrijk. Ja. Dan gaan we naar... binnen de regio blijven we. Want... Wateropompen uit beken en sloot is per 19 juni bij het hele Dommelgebied verboden. Dus het onttrekkingsverbod houdt in dat jij dus geen oppervlaktewater mag gebruiken om te beregenen voor je gewassen en dergelijke. Geldt niet voor de Dommel zelf, alleen voor de vertakkingen van de Dommel waar je niks uit mag halen en niks uit de sloten, niks uit het grondwater om verdroging en verzakkingen te voorkomen. En het verbod is geldig zolang het nodig is om de verdere daling van het waterpeil tegen te gaan. Kijk, een buitje zoals we gisteren hebben gehad, daar zet geen zoden aan de dijk als je ze vervolgens een week lang... De zon weer volop schijnt. Ja, en het beregeningsverbod komt eigenlijk ieder jaar terug. Ja. Het klimaat wordt steeds warmer, dus... Maar ze zeiden ook wel, want het is nog nooit zo vroeg geweest. Normaal doen ze het eigenlijk pas in de zomer, maar nu dat het voor de zomer al gebeurt, dat was vrij uniek, zei Waterschap Dommel. En dan desondanks dat de zomer zo laat kwam. Ja. Weet je wat Kezen is? Kezen, dat is een spelletje volgens mij. Ja, inderdaad. Eigenlijk zouden dit jaar een veelvoud aan Kezen-toernooien gehouden worden, maar ja. Corona kwam er weer tussen. Het is een beetje een lang speelplaat die blijft hangen. Corona kwam er tussen en het is allemaal niet doorgegaan. Nou, 2022 willen organisatoren Anne Verkoelen en Anouk Zende er toch mee van start gaan. Mensen kunnen zich vanaf nu inschrijven en het toernooi zal plaatsvinden op 14 januari, 12 maart, 7 mei, 2 juli en 17 september in 2022. Dan hebben ze nog even om zijn eigen voor te bereiden. Ja, dus mocht je mee willen doen...
Ik kan het overwegen. Ik heb nog tijd genoeg om te oefenen, hoor ik wel. Keesentoernooi@gmail.com kun je aanmelden. En dan gaan wij niet op zoek. De politie gaat op zoek. Ik had op Facebook de stomme fout gemaakt door te zeggen van we zijn op zoek naar een schennispleger. En mensen dachten dat de contact advertentie was. Nee, politie is op zoek naar een schennispleger op een racefiets. Schennispleger is iemand die bijvoorbeeld zijn geslachtsdeel laat zien aan dienstvermoedende mensen in het openbaar. Ze zijn op zoek naar een man van rond de 50, 55 jaar in een wielrentenue op een racefiets. Die meerdere malen heeft toegeslagen in Zonnebreugel, Best, Oorschot, Duizel, Netersel en Eindhoven. Mocht je de man zien, politie bellen en indien mogelijk foto's maken en de man volgen totdat de politie er is. Maar alleen indien het mogelijk is en je veilig bent natuurlijk. Dat is zeker zo belangrijk. Ja, mocht je hem zien, 112 bellen. Mocht je na afloop bellen of melding willen maken bij de politie, kan via 0900 8844. En dan gaan we naar het laatste bericht. En dat is Sporthal de Bongert. Want niet alleen de Kromhoek krijgt nieuwbouw, maar ook Sporthal de Bongert wordt afgebroken en opnieuw opgebouwd. Aanbesteding daarvan is afgelopen week van start gegaan. Voor 9,2 miljoen komt er dadelijk een nieuwe sporthal. En als de aanbesteding verlopen is, dan gaan ze ontwerpen maken. Die worden dus rond december, januari verwacht. Maar dan hebben we ook nog een andere sporthal. Die is in 2012 geopend. Die moet dadelijk al die sporten op gaan vangen. Maar ook daar zijn problemen. Dat speelt al sinds eigenlijk het opening van de sporthal problemen met klimaatbeheersing. Hebben ze 2016 geprobeerd aan te pakken. Kostte toen €60.000. Niet opgelost. Uiteindelijk zijn ook 2018 plafondplaten naar beneden gekomen, waardoor die plafondplaten allemaal weg zijn gehaald. Nou, het stapelt zich allemaal op, maar er is nog steeds geen plan om dat op te lossen. Dus we zitten dadelijk met gebruikers die normaal aan de Bongert spelen. Die zitten dadelijk in een gebouw waar de plafondplaten nog niet teruggeplaatst zijn, waar de klimaatbeheersing niet goed werkt. Kost ook nog eens €30.000 per jaar om het klimaat daar wel op orde te krijgen. Dus laten we zeggen ongeveer €800 per dag ben je daar kwijt om het warm of koud te maken. Ja, dat is een behoorlijke kostenpost. Ja, precies. Waarschijnlijk zal dat ook pas opgelost worden als de Bongert klaar is. Dus mensen zitten nog eventjes een paar jaar tegen een stalen dak aan te kijken. Het probleem is, want ik heb de wethouder erover gesproken, die zegt van nou, de klimaatbeheersing zit onder het dak. Dus we kunnen de plafondplaten nog niet terugzetten als we het aan willen pakken. Want misschien moet een deel van het dak er wel af om die klimaatbeheersing te vervangen of om reparaties uit te voeren. Dus ze wachten daar nog eventjes mee. Ze willen daar een plan voor maken. Het gaat langer duren dan eigenlijk de bedoeling is. Mocht er plannen zijn om het aan te pakken, dan zeggen ze van nou, we willen dat zoveel mogelijk in de vakantieperiodes doen om de sport te ontlasten. Ja, eigenlijk hadden we gezegd, ik had het kritiek van ja, je hebt een jaar lang die sporthal dicht moeten houden vanwege corona. Heb je een jaar lang de kans gehad om iets aan te doen. Dus de uitgesteken kans om iets te doen inderdaad. Juist. Hoor je ook bij heel veel instellingen die dicht zijn geweest. Die hebben er alles aan gedaan om alles weer up-to-date te brengen. Ja. En dat zou dan voor die sporthal ook gekund hebben. Ja, ik heb een sportschoolhouder gesproken. Die was een paar weken geleden ook de gast. Tenminste, een van zijn personeelsleden. Die zei afgelopen week van ja, ik heb plannen om te gaan investeren. Ik zeg, investeren? Je bent een jaar dicht geweest. Kom er en kwel en je gaat investeren. Hij zegt, ja, nu is het moment om te investeren. Heel veel mensen die gaan nou de hand op de knip houden. En ik ga juist geld uitgeven om mensen iets nieuws te brengen en zo de aandacht op ons te vestigen en meer leden te werven en terug te halen. En daar zul je misschien over een paar weken wel meer over horen. Kijk. Dat is leuk. Nou, ben ik door het nieuws heen. Stel ik voor dat wij nog even een kopje koffie gaan drinken en dan gaan we daarna onze aandacht vestigen op jou en jouw werk. Dat is helemaal goed. Yes, tot zo. We zijn weer terug. Sander van Geels,
1 en 2 persfotograaf. Ik dacht, ik nodig jou uit. Niet alleen om vanwege het nieuws van de afgelopen week, waarbij jij wel of niet betrokken bent als fotograaf. Maar ook omdat er de afgelopen tijd wel wat een en ander te doen is geweest over persfotografie, vooral bij ongeval. Dus dacht ik, ik nodig mijn vriend Sander van Geels uit om er eens wat meer over te vertellen. Kijk, ja, dankjewel. Ja, en hoe ontstaat zoiets? Hoe ben jij begonnen als 1 en 2 fotograaf? Lang geleden inderdaad. Mijn vader zat vroeger bij de brandweer. En toen zijn pieper ging, vluchtte hij het huis uit richting de kazerne. Ik zette de scanner aan. Ving een locatie op inderdaad waar ik ook naartoe moest. Op mijn fietsje destijds. Klein cameraatje mee. En zo is het van kwaad tot erger geworden. Een kleine cameraatje is inmiddels al een grotere camera. Ja, inderdaad. Tegenwoordig sjouw ik van alles mee. En gaan we op pad om beeld te maken van incidenten. Ja, en je hebt dan een pieper bij. Hoe beslis je dat je daar naartoe gaat of niet? Nou ja, je krijgt inderdaad dezelfde melding als die bij de hulpdiensten binnenkomen. En dan na aanleiding van die melding maak ik een keuze. Ga ik wel of ga ik niet? En ik ben van mening, als ik wil gaan, dan moet ik ook mee in het begin gaan. Want als ik na een half uur nog ga, dan heeft het weinig meerwaarde meer. Dus nieuws moet ooit snel gebracht worden. Ja, en dat is zeker het fijne van technologie van tegenwoordig. Zodra je foto knipt, het komt dan meteen op jouw telefoon. En vanaf je telefoon gaat het per e-mail naar de klant, bij wijze van. Hè? Ik kan bij wijze van spreken binnen 3 minuten een foto bij de klant hebben liggen. Ja, en zo'n klant, dat kan ik dan bijvoorbeeld zijn, Ons Zonder Breugel. Ik zie je foto's regelmatig ook voorbij komen bij de Mooi Zonder Breugel krant bijvoorbeeld. En zo heb je er meerdere in de regio. Ja, ik kom zelf niet uit Zonnebreugel. Ik woon in Liemde. En alles in een straal rondom Liemde, net zover als Zonnebreugel, zeg maar, pak ik mee als het nood aan de man is. Ja, inderdaad. Als ik foto's krijg, dan zijn er meestal 3 namen die erbij staan. Dus of Sander van Geels, of het is Remco Rooijakkers. Die is volgens mij relatief nieuw binnen de scene. Ja, die is denk ik 1 jaar of 3 geleden inderdaad begonnen, maar die krabbelt aardig op. En Sam Verijssel, die komt dan uit Nuenen. Dus die neemt ook een deel van het dorp voor zijn rekening. Maar hoe beslissen jullie van wie de foto gaat maken en verspreiden? Nou ja, in principe hebben we daar op voorhand hebben we er afspraken over. Dat we elkaar niet in het vaarwater gaan zitten. Om op de plek van het incident ruzies te staan te maken, dat is het helemaal niet waard. Dus wij hebben van tevoren goed overleg gehad. Van dit gebied is voor jou, dat gebied is voor hem. En mochten we elkaar kunnen vervangen indien iemand afwezig is, dan laten we dat elkaar ook gewoon weten. En dan kunnen we onze klanten toch voorzien. Ja, afgelopen week inderdaad het ongeval aan de Kanaalstraat. Vertel je vooraf van, ja, daar ben ik ook bij aanwezig geweest. Maar ik had foto's gekregen van Remco. Nee, dat was niet ongeval op de Kanaalstraat. Oh, welke was het dan? Was dat schuurbrandje, Neptunusstraat. Ja, nou, dan krijg ik foto's van met de naam Remco en dan staat Sander er ook bij. Ja, ooit kriebelt het zo erg inderdaad en dan gaan we met z'n tweeën. En tegenwoordig gebeurt dat steeds vaker dat we met z'n tweeën gaan. Omdat we dan gewoon een stuk steviger in onze schoenen staan. Vanwege de issues die rondom persfotografen aan de hand zijn momenteel. Ja, ik had het een aantal weken geleden. Toen was er schietpartijen op Ekkerscheid. Nou, ik krijg dat te horen. Dat is hier 2 straten verder. Dus ik pak mijn camera, ik ga er naartoe. En ik zie Remco en Sam zie ik samen inderdaad foto's maken. Maar inderdaad, dat is ook een van de redenen waarom ik je uit heb genodigd. Steeds vaker discussies en agressies tegen persfotografen zoals jullie. Ja, dat klopt. Ik heb het zelf ook wel eens meegemaakt inderdaad, dat mensen mijn statief oppakken en naar de grond willen gooien. Hopelijk zonder camera er nog op? Gelukkig snel genoeg in kunnen grijpen. ook de hulpdiensten die springen bij je mocht het nodig zijn. Kijk, wij komen waar onraad is, zeg ik altijd. Mensen die hebben in paniek 112 gebeld en die verwachten niet 123 dat er ook een fotograaf op afkomt. Wij gaan er naartoe om inderdaad nieuws te verslaan voor de rest van de wereld, om het zo maar te zeggen. En soms schiet daar bij degene die daar is in het verkeerde keelgat. Schieten de emoties hoog omhoog en dan gebeuren er ooit gekke dingen. Ja,
Want ik kan me gerust instellen of voorstellen dat bij een groot ongeluk of er wordt iemand gereanimeerd en er komt dan bekende bij, dat de emoties dan hoog oplopen, waardoor ja, soms een vlam in de pan staat. Ja, emoties doet gekke dingen met de mens. Is ook helemaal niks mis mee. Is allemaal te verklaren. Ja. En we kennen allemaal de beelden van een paar weken geleden de showvol van de 1-2 fotograaf die... In de sloot werd gekieperd, Barneveld zei je, geloof ik, dat het was in de buurt. Wat denk je dan als je zoiets ziet? Nou ja, dan krap ik toch wel een keer achter mijn oren van wat gebeurt daar? En zou dat bij mij ook kunnen gebeuren? Ja, want dat is iets wat we zeker niet willen. Nee, jij zegt van mensen hebben mijn statief al een keer vastgepakt. Weet ik veel wat. Heb je meer verhalen van mensen bij jou in je omgeving of iets dergelijks wat ook zo uit de hand liep? Nou ja, vaak is het gewoon... een grote mond die we krijgen. En ik moet afkloppen. Ik kan het op één hand tellen, gelukkig. Maar er zijn ook collega's inderdaad die het vaker meemaken. Ja. Gelukkig hebben wij een vrij beroep. Wij mogen gewoon onze beelden maken. En wij weten zelf wat we wel en niet in beeld mogen brengen. Wat er gepubliceerd kan worden. Er zijn allemaal richtlijnen aan. En daar houden wij ons eigen aan. Ja. Alleen op dat moment weet... een omstander die geëmotioneerd is, bijvoorbeeld niet of wij nou gewoon echt professionele pers zijn of gewoon iemand die met zijn telefoon lukraak wat fotootjes op Facebook of Twitter zet. Ja, want jullie hebben wel soms hesjes aan inderdaad, die jullie duidelijk herkenbaar zijn. Jullie hebben een perskaart. Ja, wij hebben inderdaad een perskaart. We kunnen ons eigenlijk altijd legitimeren. Een hesje die trekken wij aan in ieder geval voor de verkeersveiligheid, als we midden op straat staan. Dus, maar jullie met perskaart mogen in principe ook onder het lintje door als de politie die spant? Ja, er zijn allemaal afspraken. Wij mogen in principe gewoon op de plek komen waar de politie of de hulpverleners ook komen. Mits we niemand in de weg lopen, geen sporen vertrappen. Dan hebben wij gewoon vrij spel om daar ons werk te doen. Ja, mensen die weten dat ik hier bij de lokale brandweer zit. Jij zit bij de lokale brandweer in Liemt. We hebben het ook een paar keer gehad inderdaad dat wij een persfotograaf mee lieten doen met... Met een oefening om te kijken hoe dat wij zouden reageren. Dus wij komen bij een incident aan en een persfotograaf die staat eerst op afstand. Die komt steeds dichterbij. En dat mogen ze. Wij mogen ze ook niet zomaar wegsturen. Op een gegeven moment als ze ons in de weg gaan zitten of het gevaar of de veiligheid van de persfotograaf of iemand anders komt in beding, dan mogen we er toch nog wel iets van zeggen. Maar in principe kunnen we jullie gewoon doen en laten wat jullie willen, want jullie weten wat jullie doen. Ja, dat klopt. Wij zijn zelf verantwoordelijk voor onze eigen veiligheid. Maar wij vinden het ook fijn als de hulpverleners ook meewaken over onze veiligheid. Want... we hebben ook geen ogen in ons achterhoofd, dus we kunnen maar op één punt tegelijk kijken, om het zomaar te zeggen. En dan krijg als ik mailtjes van jullie binnenkrijg met foto's en het bericht, dan weet ik ook altijd wel dat jullie de rekening mee hebben gehouden. Identiteit van slachtoffer, herkenbare kenmerken, die worden weggehaald. Dus hoef ik eigenlijk niks meer, niet meer over na te denken. Nee, dat is inderdaad de insteek. Wij weten wat er speelt inderdaad en... zie dan maar eens over te brengen op een redacteur op de redactie. En er is veel wisselwerkingen, we worden vaak gebeld. Stemmen we het even het een en ander met elkaar af. En zo gaat dat heen en weer. Ja, soms is het wel heel erg weinig inderdaad. Het weinig informatie of er is na een uur ben je toch wel benieuwd van... is er inmiddels al meer informatie? Kan ik jou gewoon bellen? Ja. En dan overleggen wij. Dan praten we elkaar gewoon even bij inderdaad. De laatste stand van zaken. Ja. En dan komt er nog een foto-update. Ja. Bij grotere incidenten. En ook ik merk dat er mensen steeds mondiger worden over dat soort incidenten. Je hebt 2017 geloof ik gehad een woningbrand bij Van den Oever op Olen. En nou, de foto's had ik eigenlijk al kunnen publiceren voordat de mensen überhaupt op de hoogte waren dat er zo'n brand was. En dat schiet sommige mensen toch het verkeerde keelgat in. Een ongeval waarbij je merken en kleuren van auto's en modellen soms herkenbaar zijn, waardoor mensen meteen betrokken raken en daar meteen hun mond over opentrekken. Het telefoontje die je dan krijgt. Ik doe er alles aan om het zo algemeen mogelijk te maken. Dat proberen jullie ook. Ja, wij proberen dat ook. Vooral met dodelijke ongevallen. Dan doen we het een stapje terug inderdaad.
heel vaak zijn voertuigen specifieke kenmerken. We kunnen het kenteken wel wegwerken, maar een specifieke auto die wordt nog vaak herkend in een bepaalde omgeving. En dan maken we gewoon een foto van de afzetting van de hulpverleningsvoertuigen. Dan kunnen we toch het nieuws naar buiten brengen. En dan hebben de hulpdiensten gewoon hun handen vol aan het werk in het veld. Ja. En om de naamstaanden te informeren. Ja, en er is ook een wisselwerking. Hè? Jij maakt foto's, soms weet je niet dat een bepaalde foto herkenbaar kan zijn. En dan kom ik om de hoek kijken die wat lokale bekendheid heeft. Ja, en soms werkt het ook andersom. Wij doen een stapje terug, maar de politie komt ons ook vaak halen van of die belt met een tip of extra informatie die we op dat moment nog niet hebben. Ja. En als jullie als eerste aankomen bij een incident, er is nog geen politie, geen ambulance, geen brandweer, maar er is wel een persfotograaf. Ja, dan laat ik mijn camera inderdaad netjes in de auto liggen. En waar ik kan helpen, help ik gewoon. Al is het bij een ongeval, bij iemand die gewond nog in de auto zit, al is het een brandje. Kijk, als het vuur het zo over kan slaan bijvoorbeeld en ik kan het voorkomen, dan proberen we dat inderdaad te doen met alle middelen die we voorhanden hebben. Ja, is misschien een misvatting bij sommige mensen dat jullie er zijn om eventjes ramptoerist uit te hangen en vast opportunistisch te werk gaan. Maar jullie geven wel aan van nood gaat voor het werk. Zeker waar. Kijk, als wij kunnen helpen, dan doen wij allemaal helpen waar het nodig is. Kijk, en dan staat er bijvoorbeeld een kliko in brand die helemaal vrij staat, die mooi in de fik staat en er is verder geen schade die kan veroorzaken. Ja, dan maken we een paar mooie foto's voordat die kliko uitgebrand is. Maar dan is het ook een heel ander verhaal. Ja, maar als er iemand een ongeval heeft gehad en bekneld zit, dan wordt het toch wel anders. Ja, dan is het inderdaad, dan gaan we hulp verlenen en dan kan op dat moment die foto gestolen worden. En dan zien we naar de rand wel weer of er nog tijd is om foto's te maken. Zodra de hulpdiensten zijn, dan draag je dat ook over. En dan ga je eigenlijk pas met je echte werk aan de slag. Ja, klopt. Nou, dat is toch wel fijn dat we dat uit de wereld hebben kunnen. Ik heb het zelf ooit meegemaakt. Ik heb ook ooit een ongeluk gehad op de snelweg. En gelukkig kon ik heel uit uitgestapt komen. En op een gegeven moment mijn verhaal gedaan bij de hulpdiensten. Nagekeken in de ambulance. En dan kriebelt het toch waar het niet laten kan. Dus moest ik toch mijn eigen auto nog even op de foto zetten. Heb je dat toen ook verspreid en doorgemaild naar de lokale pers? Dat is gewoon naar de klanten gegaan, inderdaad. En dan als ooggetuige citaat bijzetten natuurlijk. Hè. Nou ja, ik hoef het niet specifiek te vermelden dat ik een van de betrokkenen was, inderdaad. Nee, maar over het algemeen doen jullie geen uitspraken over wie het is? Nee, dat is inderdaad niet aan ons. Vaak een man of een vrouw, daar kunnen we wel gewoon vermelden, inderdaad. Maar leeftijden, woonplaatsen, die komen eigenlijk nooit van ons af. En persvoorlichting die maakt bij grotere incidenten een persbericht. En daar staan zulke zaken vaak wel in vernoemd. Ja, ja goed, ik vind dat wel leuk inderdaad. Soms dan krijg je een bericht binnen en dan de volgende dag bijvoorbeeld, dan komt Eindhoven's Dagblad met een wat uitgebreider verhaal. En dan hebben ze inderdaad persvoorlichter gesproken. Ja. En die waar komen ze vandaan, hoe oud ze zijn. Zonder echt een naam en toenaam te noemen, maar dan wordt het wel wat duidelijker. Ja, nou, voorbeeld daarvan is inderdaad, er kan een ongeluk gebeuren in Best, zeg maar. Dus voor jullie site is dat niet heel interessant. Nee, over het algemeen doen wij alleen de toegangswegen tot Zonnebreugel. Ja, maar mocht nou bijvoorbeeld betrokkenen uit Zonnebreugel komen, dan tippen we jullie toch altijd weer even. Ja, dat vind ik dan inderdaad wel. Een paar weken geleden was er een dronken bestuurder in Stoederode die brokken had gemaakt. Ja, dan komt er een dag later inderdaad, komt er nog een berichtje overheen en dan sturen we het alsnog een keer door. Ja, precies. Daar maak ik dan ook wel graag gebruik van. Mensen lezen dat graag. Het zijn toch wel over het algemeen de beter gelezen berichten, de 1 in 2 foto's. Dus. Ja, het is de actie die ze trekt, denk ik. En ook bij ons. Ja, met mensen die elkaar gaan berichten of gaan taggen in berichten. Als het bij hun in de buurt is geweest bijvoorbeeld. Ja, kijk, wij krijgen een melding net als de hulpdiensten en wij overwegen om er dan naartoe te gaan. Maar het zal niet de eerste keer zijn dat ik voor een ongeval thuis wegrij en dat ik ter plaatse kom dat de auto bijvoorbeeld ook in brand staat. Of dat er iets heel anders aan de hand is dan dat ik van mijn eigen vooraf had bedacht. Ja. Is dat voor jou ook nog switchen of kun je er wel on the fly mee omgaan? Ik kan daar wel mee omgaan, maar het is wel even schakelen inderdaad. Ja. Is een werkwijze voor een brand of voor een ongeval bijvoorbeeld anders? Nee, dat is eigenlijk niet heel veel anders inderdaad. Maar je moet wel weer met andere gevaren rekening houden. Ja,
En als zo'n incident is geweest, heb je daar vaak nog nazorg aan? In de zin van, worden foto's nog bij politieonderzoek gebruikt? Of hoor je daar na afloop iets van slachtoffers? Ik heb regelmatig contact inderdaad met slachtoffers die beelden opvragen voor de verwerking, om het een plaatje te kunnen geven. Voor de verzekeringsmaatschappijen, die willen ook nog wel eens wat foto's hebben. Maar ook hulpverleners zelf, die graag hun eigen plakboek bij willen houden. Ik heb het zelf ook een keer gedaan, dus ik weet het. Daarom. En ook voor politieonderzoek inderdaad. En tegenwoordig team brandonderzoek van de brandweer, die maakt er ook met enige regelmaat gebruik van. Ja, en goed, ik betaal dan voor dat soort zaken. Moeten mensen die voor rouwverwerking zo'n foto opvragen ook betalen? Nee, direct betrokkenen die kunnen bij mij gewoon terecht en die krijgen van mij gewoon de foto's. Het is al erg zat dat ze hebben moeten lijden of er ellende van hebben. Ja, als ik publiceer die foto's, ik maak die foto's niet zelf. Ik zet er ook wel bij wie dat foto gemaakt heeft. Maar mocht er ooit inderdaad voor verwerking zo'n vraag komen, ik geleid je graag door naar Sander. Als Sander dat goed vindt, tenminste. Ik doe altijd even overleggen van mag ik telefoonnummers en zo geven. Dat is allemaal geen probleem. Als ze bij mij op mijn eigen website komen, dan zien ze mijn telefoonnummer en mijn e-mailadres ook staan. Dus dan weten ze me ook gewoon te vinden. Nou, heb je nou een podium om te vertellen wat je website is? Ja, ik heb een eigen website, persbureau Sander van Hils.nl en dan persbureau met een nieuwe spelling BURO. En daar komen al onze beelden op te staan. Nou, heel goed. Dus mochten mensen geïnteresseerd zijn in het werk dat je doet en de foto's die je maakt, kunnen ze daar terecht? Zeker waar. Behalve natuurlijk bij op ons zonnebril. En als ze een tip hebben ooit, dan mogen ze me ook bereiken. Ja, heel goed. Dan gaan we door naar het einde van de podcast. Eergisteren was het Vragen Vrijdag. We hebben een speciale Vragen Vrijdag geïntroduceerd. Binnenkort zijn nou het dorpshuis om aan het bouwen. Van de oude kerk zijn ze om aan het bouwen naar het dorpshuis. En ik ging ze inventariseren of mensen nog leuke namen hadden voor het nieuwe gebouw. Dus dat heb ik bij Vragen Vrijdag gesteld. Ik heb het ook opengesteld op Facebook. En dan komende week, bij de volgende Vragen Vrijdag, ga ik het nog een keer vragen. Dus mensen hebben nog eventjes de tijd om na te denken. Mensen kunnen tot 1 juli aangeven welke namen zij denken dat leuk is voor het dorpshuis. Na 1 juli dan stellen we de enquête open voor iedereen met de namen die we geïnventariseerd hebben. Om te kijken of dat we daar een leuke naam voor kunnen verzinnen. Het is een zelfstandig initiatief, dus de gemeente en andere initiatiefnemers hebben er zelf niks mee te maken. Dus gewoon om te kijken wat mensen vinden en of er misschien leuke namen binnen het dorp spelen. Heb je nog niet mee kunnen doen, je kunt op Facebook in de comments nog aangeven. Komende week zal ik het ook nog een keer extra aanstippen en doe mee met Vragen Vrijdag en dan kun je jouw naam ingeven. Gaan we naar waar je ons allemaal kunt vinden op internet. Je kunt ons vinden op onszonderbreugel.nl. Op Facebook, Twitter, Instagram, YouTube zijn we allemaal Ons Zonder Breugel. Waar kunnen ze jou allemaal vinden? Behalve op persbureau Sander van Gijs.nl. Ja, ik heb dan de eigen website, Facebook, Twitter. En alle foto's bij onze klanten op de website. Dus gewoon zoeken naar Sander van Gijs en dan komt het helemaal goed. Dan zou het goed moeten komen. Heel goed. Podcast kun je vinden op onder andere op Spotify, op Google Podcasts, Apple Podcasts. Ik heb ook begrepen dat Facebook nou podcasts gaat verspreiden. Ik ga er eventjes induiken of dat we daar ook nog op in kunnen haken, maar dat gaan we zien. Dan zijn we hier bij het einde van de aflevering. Dan ga ik jou bedanken nogmaals, Sander, voor jouw komst. Graag gedaan. En dan zien we elkaar weer over 2 weken. Houdoe. Tot ziens.